Ja, maar dat gaat echt niet goed. Klein kutwapen. Ik zou ook gewoon lekker al over nu, hè. Die vent raakt helemaal in paniek. Klein kutwapentje. Wel geraakt? Nee. Oh. God damn it. Die vet flipt hem helemaal de pan uit. Ja, en met zo'n wapen kun je echt niet van ver afschieten. Had hij wel een wapen of niet? Hij ging ook richting constructiegebouw die weg, dus meestal stop je dan een Gerno als je die pakt. Ik heb totaal geen clear shot meer met dat ding nu. Zo aan het rennen ben. Ik heb het gevoel dat we langzamer lopen. Huh? Ah, Waar is die van? minder spullen, of meer spullen hebben of zo. Oh, daar staat hij. Ja, ik weet. Hij zit nu helemaal te mikken op de fire station. Hm. Wacht. Misschien gaan we zo pakken van achteren. Maar dan moet hij even naar voren lopen. Loop iets naar voren. Nee, ga niet achter je kijken, sukkel. Ik heb hem. Nice. Met de axe of niet? Ja. Kreeg het er niet om, je had het beslopen of niet? Ja, ik heb hem fucking beslopen. Nice. Ik pak die mensen van hier. Dat is een kutwapen.